What is this? Backroom. Baby, Spinnerbij. Ik denk ze haat me na zij samen liefje play. Ik zou songs overschreven tot ik weer drijf. Ik zou rippen van die eerste en die nummer 10. Die rippen daar hier, omdat eerste net al klein. 6 uur om 5 zit nog wel even bij. Ja, die animals net met alle droom uit. Ons eigen mensen trok ons af met de groene geit. Dat was een plan, maar hoe kom we ons geld krijgen? Ons sociale mensen uit dat alle demons wijs. Ons ouders is goed, maar hij het fokken brein. Waar ze niet in dag, daar hoekom zijn die mediteit? Dat is een paarden op arbeid en die keerstijn. Als dat oete jammer, wat tussen die wolken schijn. Ons het mensen, maar als mensen dat kunnen overgame. Als het die bijbel wakker maken, dat die duivel uit. Nou zit tattoos op je arm, zoals een voerbladpijts. Ik denk ze haat me, maar zij samen liefje blij. Ik zou songs overschrijven tot ik weer drijf. Ik zou rappen van die eerste en die nummer 10. Die rappers daar hier, omdat deze is te klein. 6 uur 5 zit nog een level bij. Ja, ik ben niet muis net met alle droom uit. Ons eigen mensen dragen ons af net de groenigheid. Dat was een plan, maar hoe kom we ons geld krijgen? Kijk, mensen, is dat nou die eerste? Wat aan die mensen, wat blij in die westen? Die mensen, de zware, dus je kom eens kijk aan biesten. Die rappers, als televisie en dan net van hier. Rappers doen eerste, maar ander doet het hier toe. Kijk dan, en ook kan vergeten aan zijn verleden. Ik was niet de kant toen ik 30 nog geleerd. Ik ga aan mijn ouders kan je zien hoe was die duivel. Ik was niet de kant toen ik alles disable. Ik wens ik kan kerk lopen net maar Jan Eibel. Hij heeft me gezegd, maar die raken weer een pijmers. Die is een boodschap voor elke wat klein is. Dat kan maar nog praat van die animals dat vuil is. Is nog animals uit de YouTube bij zijn prijzen. Die is een song voor die animals aan pijn. Die is een boodschap voor die liefde wat te doen. Ik denk ze haat me, maar zij samen liefje blij. Ik zou songs overschrijven tot ik weer drijf. Ik zou rippen van die eerste en die nummer 10. Die rappers daar hier, omdat eerste is te klein. 6 uur 5 zit nog een level bij. Ja, die animals net met alle droom uit. Ons eigen mensen dragen ons af net de groenigheid. Dat was een plan, maar hoe kom we ons geld krijgen?